Hoi, vandaag ga ik jullie weer eens laten zien hoe ik iedere dag mijn make-up doe. Ik heb dit al een paar keer opgenomen en ik heb de laatste tijd steeds meer bezoekers gehad die het weer vroegen van kan je weer eens een update doen hoe je nu je make-up doet elke dag. Dus dat ga ik doen. Er zijn natuurlijk weer wat dingetjes veranderd, want ik verander altijd van producten en de manieren waarop ik dingetjes doe. Dus ik hoop dat jullie het een beetje interessant vinden en er misschien iets uithalen voor jezelf en veel plezier met kijken. Iedere keer dat ik zo'n filmpje maak, is er wel minimaal één iemand die zegt, doe je geen dagcreme op? Jawel, dat hoort er ook bij, maar dat is niet make-up, dus daarom laat ik het niet zien. Maar nu wel, ik doe dus altijd Embryolisse crème op. En daaroverheen doe ik van Dermalogica SPF 30 sunblock op. Zeker met dit weer, gewoon elke dag SPF op mijn gezicht. Dat laat ik even intrekken en daarna begin ik aan mijn make-up. De foundation die ik op het moment gebruik is die van Embryolisse. En die heb ik echt net binnen gehad voor de shop. Hé, er zit een sponsje onder. Oh, nou ja, in ieder geval, ik gebruik dit dus iedere dag. En dit is de lichtste kleur. Die wat mij betreft nog steeds niet super licht is. Ik ben nu een beetje zelfbruin, dus ik kan deze gebruiken. En het is een hele fijne foundation. Hij is heel erg silky, maar hij is ook heel erg dekkend. Dus ik mix hem altijd met een beetje Embryolisse op mijn hand. Ik dip mijn foundation kwast in een beetje Embryolisse crème. Daarna dip ik het in de foundation. En dit ga ik aanbrengen. Nou is de foundation een beetje gelig, maar dat is niet erg. Ik heb geleerd van heel veel visagisten, en Cynthia ook, die heeft me ook verteld, dat geel altijd beter is. Dus zeg maar, ook al ben je roze of wat dan ook, je moet altijd proberen een foundation met een gele ondertoon te pakken. Dat staat zeg maar iedereen beter. Dus ik gebruik deze. Omdat die foundation vrij dekkend is, gebruik ik zonder de crème, dus gewoon puur gewoon de foundation als concealer. Ik fixeer mijn foundation met MAC Prep & Prime Powder. Dan breng ik oogschaduwbasis aan en dat doe ik op mijn ooglid en in mijn wenkbrauwen. Vervolgens gebruik ik deze kleur uit het Catrice wenkbrauwdoosje. En daarmee kleur ik mijn wenkbrauwen in. Hier ben ik dus altijd langs mee bezig. Nu ga ik een beetje HEMA potlood eronder zetten. En hier zit iets minder poeder, dat pakt die huid niet ofzo. Daar breng ik ook een beetje potlood aan. En tenslotte nog wat Anastasia wenkbrauwgel. Zoals ik al zei, ik doe hier echt het langste over. De ene dag zitten ze goed en dan weer niet. En vandaag duurt het weer wat langer, maar we gaan verder met de rest. Nu breng ik oogpotlood aan, dit is van Make-up Studio. En straks ga ik ook vloeibare eyeliner aanbrengen. En ik kreeg al wat vragen daarover waarom ik dat zo doe. Nou, ik heb het idee dat ik met potlood zeg maar meer tussen die haartjes kom. En het is een soort basis voor de oogschaduw. Want de oogschaduw gaat er toch overheen. Daarom hoeft het ook niet netjes. Ik doe het vrij slordig. En die zwarte eyeliner die zorgt dan echt voor een perfect zwart lijntje, zeg maar. Maar die eyeliner die komt nooit helemaal perfect tussen mijn wimpers. Nu ga ik de oogschaduw aanbrengen. En dat is het NYX Nude on Nude Natural Look setje. De kit. En dat is dus een dupe van dit Too Faced doosje. En ik pak deze vaker, want die is wat kleiner en net iets makkelijker om vast te houden. Eerst deze kleur onder de wenkbrauw. Daarna breng ik de middelste kleur aan op het ooglid. Dan een heel klein beetje van deze in mijn crease. Met een fluffy kwast, heel klein beetje, want hij is heel donker. Nu ga ik nogmaals de highlighter aanbrengen onder de wenkbrauw. Op het ooglid breng ik nu deze kleur aan. Ik moet zeggen, ik maak niet elke dag deze combinatie hoor. Het is heel erg verschillend. Maar meestal is het dus donkerbruin in de crease.
vaak wel deze kleur op het ooglid. En ik speel er een beetje mee. Soms doe ik ook lichtroze op het ooglid. Of een van de andere highlight kleuren. Ik ga nog een klein beetje blenden. Ik probeer dit erboven gewoon niet te donker te maken. Ik vind het nu alweer te donker geworden. Maar voor overdag probeer ik het gewoon heel zacht te doen. Op zich is het nu wel prima, maar liever nog lichter. Ik pak een mini kwastje en daarmee zet ik met de donkere kleur die ik in mijn crease gebruikte een mini lijntje onder mijn oog. Dat trek ik zo door. En dan pak ik nu met een klein kwastje die kleur en die gebruik ik in mijn ooghoek. Ik gebruik vloeibare eyeliner van de HEMA. De waterproof superversie die iedereen geweldig vond. Mensen die vroegen al wat ik ervan vond. Nou, hij is wel oké. Maar ik vind hem niet heel diep zwart, zeg maar. Die van MAC die was veel zwarter. Ik heb het een beetje 2/3 van de buitenkant gedaan. Dus niet helemaal rondom, maar gewoon vanaf hier ongeveer naar buiten. De eyeliner moet nog een beetje drogen. En voordat ik verder ga met de mascara ga ik eerst nog even dus de bronzer en blush doen. En ik gebruik mijn geliefde Nude Glow bronzer van Dior. En die gebruik ik om een beetje te shapen. Dus een beetje zo en dan... mijn gezicht wat slanker lijkt. De blush die ik gebruik is Angel van NYX. Die breng ik gewoon hier aan. Dan doe ik nog een beetje MAC Mineralize Skin Finish in Soft and Gentle op mijn wangen. Om een heel klein beetje zo hier voor... een mooie glans. NYX Sweetheart, de lipgloss die ik graag draag. En tenslotte doe ik nog mascara op Maybelline One by One. Dit is de uiteindelijke look. Dit is hoe ik mij dus dagelijks opmaak. En nou, eigenlijk niet elke dag, want als ik geen zin heb of haast heb, dan sla ik een paar dingen over. Oogschaduw is het eerste wat ik zeg maar skip als ik echt haast heb. Want je kan ook gewoon prima met alleen oogpotlood en mascara en zo. En oogschaduw vind ik echt zo'n extra. Als ik super, super, super haast heb, dan is het enige wat ik doe mascara. Als ik super, super haast heb, maar niet super, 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 super haast, dan doe ik mijn wenkbrauwen ook nog. Daarna komt potlood erbij, oogpotlood. Daarna komt de foundation en daarna komt eigenlijk een beetje de rest. De blush, de dingetjes en zo. Mijn lipproduct neem ik altijd mee in mijn tas. Ik heb ook altijd mijn Dream Matte Powder in mijn tas mee om zeg maar bij te werken. En een lipproduct. En dat is het eigenlijk qua wat ik meeneem. Ook de highlighter van MAC. Dat is ook niet iets wat ik elke dag doe. Meer als ik weet dat ik bijvoorbeeld veel buiten ben. Want dat glanst zo mooi in de zon. Maar als ik de hele dag binnen zit... Mijn vriend vindt dit trouwens helemaal geweldig. Hij vraagt wel eens van, doe je dat glimmende weer op je wangen? Dus het is wel een aanrader, want mannen vinden het blijkbaar heel mooi. En dat is het zo'n beetje. Dat is een beetje mijn dagelijkse ding. En ik hoop dat jullie het een beetje interessant vonden. De producten die hier voorbij zijn gekomen, die heb ik geloof ik allemaal genoemd. Zo niet, dan zet ik het er vast wel onder. En heel veel van de dingen die ik heb gebruikt, die verkoop ik ook in mijn winkel. Want ik verkoop natuurlijk mijn favoriete items in mijn winkel. De dingen die ik verkoop op bybeautygloss.nl zijn de Embryolisse crème, de Embryolisse foundation dan. Misschien als dit filmpje online staat nog niet, maar dan, hij komt er in ieder geval aan. De NYX blush in Angel. Dan de NYX Nude Unnude Natural Look Kit. Ik ben heel erg gek op NYX, valt het op. De NYX eyeshadow base en de lipgloss in Sweetheart, die is ook te koop. En dat was het. De rest, je kan even kijken, MAC kan je in de MAC store kopen, Dior kan je bij een Dior counter kopen, HEMA is bij de HEMA te koop, Catrice is te koop bij de Kruidvat, Anastasia is bij de Douglas te koop, volgens mij heb ik alles gehad. Oh, wacht even. Deze is ook bij de drogisterij te koop. Dermalogica kan je bij bepaalde online winkels kopen. Ik heb er ook wel eens wat over geschreven, dus dat moet je even zoeken op mijn site. En dat was het, geloof ik. Bedankt voor het kijken. Doeg!